Nou, in de Midstrutten is Douwe Egberts begonnen. En zijn huid echt bedouwd eigenlijk. Dat is de grondlegger van het bedrijf. En daar hebben wij het geboortehuisje van in de tuin. En ze zijn beide begonnen aan de Midstrutten. Nou, en zijn nakomelingen, die het grut maken vanuit waar we nou staan. En het is een heel iets bedrijf, denk ik. Ja, het was heel iets. Ze gingen alleen nog maar koffie verkopen in Friesland, Douwe Egberts. En hij begon al een beetje in de noordwestkop van Overijssel en Drenthe. Maar de tweede stichter, Cornelis Johannes de Jong, en die is hier binnen in deze gebouwen. En die het Douwe Egberts echt grut maken. Die is ik naar Utrecht gegaan in Jorretje. En die ging ik al naar het buitenland. Die had er een echt internationaal bedrijf van maken. Ja. En die Swan ik. Ja. En hij, 1869 is hij geboren en 1954. Dus hij heeft een hele ontwikkeling meemaken. En ja, wie er toen ook al de aspiratie om de grutste te worden? Tuurlijk, wou ze graag grut worden. En hij ging net voor niks al naar het buitenland. Nee. Dus hij wil wel steeds meer koffie verkopen. Ja. Maar hier die ooit denk jou dat het de grutste van de wereld worden zo? Nee, dat hier hij nooit denken. Nee. En toen weer een hele economie natuurlijk. Maar dat is gewoon geweldig. Als hij dit wist, nou. Maar zijn pakenzus, die leeft het nog. Nou, die zal het helemaal geweldig vinden natuurlijk. En hoe vind je het eigenlijk? Want ja, je bent toch wel een beetje een onderdeel van de Douwe Egberts. Ja, wij zijn een heel belangrijk onderdeel. Wij zijn de roots van Douwe Egberts, om het even in het Engels te zeggen. En dat is gewoon geweldig dat dit nou bad. Want zou dit voor je nog wat bezitten? Nou, dat denk ik wel. We kunnen nog volle meer zeggen van Douwe Egberts, dat is Museum Jouweren. En kom naar huis daar en bezocht de geschiedenis.